Hey Reisje. Maar is er even niet lang, hé. Ja. Ik zal even naar het redden goed dan. Hallo? En hier is Sally en Wonder. Ja, die ben echt fancy. Hey vriend, kies mooi. Kom. Hallo. Hoe is ik mooi, is de bedoeling. Hij won net. Kom, Wonder, kies mooi. Kom. Ja, ren mooi dan, jongen. Wonder? Sally? Mathilde houdt een hals erop. Uniek. Jee, halsen. Ik ren mooi. Oh jee. Nog even zo. Ik help. Kom. Ga jij maar aan die kant? Ga jij voor? Sally werd het paard nog wel. Doe maar even zelf Nou. wat aansturen. Ja. Wat is dit wonder? Sally. Dit is Wimmy. Yvonne. En Willem. Jimmy heeft het. Oh. Tien jelle of geen douwen? Dit moet wie. Jelle of douwen. Ja, ik wie daar ook niet. Neem maar deze douwen Jelle en die andere Jelle douwen. Nou, zoiets. Maar we gaan even rond een maatje. En dan mooi Willem bij Wonder in.
Hoppa. Hey, dit is wat. Hey. Willem Ik ben één touwtje was, ja? en Wonder. Dus jij hoe druk onder is. Ja. En daar ben Wimmy en Yvonne. Sally. Jongens. Nou, moet je hem dan beide helpen? Dat vind ik vast net leuk. Hier kennende. Oké, wie houdt gas en wie stuurt? Let maar. Dit gaat even voor de boxen weer. Willem. En Wonder. En Sally. Sally, korallen, uniek. En Wonder. En Yveske en Rijntje. En Wonder is bij stal G. Nou, that's it. Nou, Sally dit er krijgt een minuut in. Die vindt het wel best.
That's it.